Hallo allemaal, welkom terug op mijn YouTube kanaal. Vandaag gaan we weer een ATC'tje maken met de nieuwe Janina's Mindful Art collectie, de Vintage Christmas. En ik ga daarvoor gebruiken nog een oudere stansmal, dat valt eigenlijk ook wel mee, want die is van de Romantic Moments collectie. Dat is deze, de ATC Trading Cards and Strips. Daar ga ik de buitenrand van gebruiken. Ik denk dat ik hem in de bruine kleur heb, zal gebruiken. Of misschien wordt hij zelfs wit, maar dat gaan we straks zien. En dan van de binnenmaat de grootste. En die heb ik uit wat dikke kartstok gehaald. Dat is die. Ik ga met de kerstroosjes, de poinsettia's werken. Dat is een die set. Die komt dus uit de Vintage Christmas collectie. Dat is de Slimline die set. Dat is de Snowflake Poinsettia. Nou, dat zijn deze. Dat zijn die vier. En dan heb je die nog. Het hartje. Die zal ik denk ik niet gebruiken. Want ik vind het wel leuk om in het hartje een pareltje te doen. De blaadjes. Die gaan we daarvan gebruiken. En dat is de CD719. En ik heb ook nog wat blaadjes en takjes. Die komt ook uit de standset van de Vintage Christmas. En dat is de Christmas Borders. Die heeft dus kleine takjes. En de blaadjes, die heb ik er ook uit gehaald. En ik ga dan schuif dit eventjes allemaal aan de kant. Die gaan we nu even niet gebruiken. Alles aan de kant. En we gaan eerst de achtergrond bewerken. En daar ga ik het mask stencil voor gebruiken. Die komt ook uit die Vintage Christmas collectie. En dat is de wintercollage. Daar gaan we mee werken. Nou, de DT-meiden die hadden al van de oxide-inkten een mooie combinatie gemaakt die dus past bij die Vintage Christmas. Dat is dan de Faded Jeans en de Brushed Corduroy. Nou, dan ga ik die nu ook eens een keer gebruiken. Want ik heb regelmatig de Salvage Patina gebruikt. Dat is een veel lichtere kleur. Dat is deze. En die heb ik dan in combinatie met die Vintage Foto gedaan. Dus dat is een veel vrolijke combinatie. Maar ik ga dus nu ook eens kijken wat het is met de faded jeans en de brushed corduroy. Hier aan de kant. En ik wil eigenlijk wat van die sneeuwkristallen hebben. Ik ga gewoon heel rustig. Ik ga het in ieder geval met de faded jeans doen. De blauw. Ik ga hem niet helemaal in mijn achtergrond doen. En ik ga hem ook alleen maar lichtjes aanbrengen. Die grote mag ook wel. Oh, ja, dat hier nog een ander kleurtje op mijn borsteltje zat. Maar op zich. Doen we die hier nog? Ik zal hem zo doen. Heel lichtjes.
wel wat kleins. Ik denk dat ik hem zo hou. Schoonmaken. Die aan de kant. Nou, de bedoeling is, even kijken, even het grootste blad van de poinsettia doen. Kijken hoe het een beetje uitkomt. Zo. Dan gaan we nog even wat stempelen op de achtergrond. Daar pak ik de Vintage Winter Elements set voor. En daar pak ik de tekstachtergrondstempel van. Die ga ik dan met die Burst Corduroy. Ik ga hem niet op een kleurblokje doen, gewoon uit de hand. En dan is het ook hier en daar. Een afdrukje. Zo. Meer is niet nodig. Pak ik een borsteltje voor de bruin. Dan gaan we de Brush Corduroy eventjes langs de zijkant. Ik begin vanaf mijn craft sheet heel lichtjes naar binnen toe. En dan kan ik ook gewoon weer dat wat op mijn craft sheet ligt weer even oppakken. Even langs de randen wat meer aanzetten. Wat kleur. En blijf van mijn craft sheet afpakken, want ik zie dat er nog genoeg op zit. En zo ga ik heel dat kaartje rond. En ik laat het eigenlijk een beetje bewust licht eventjes in het midden. En doordat je deze Brush Corduroy ook gebruikt en je gaat dus met die oxide weer over de andere laag, breng je er weer een, zeg maar, een dekkende laag overheen, dus die kleur blauw wordt ook daardoor ietsje bruiner gemaakt. Zo. Even alleen. Uit de hand. Even droog en schoon. Kom die even aan de kant. Dan gaan we de poinsettia doen. Die bestaat dus uit 4 delen. Voor deze. Nou, dan ga ik hem, hou ik hem in het blauw. Moet ik even kijken of ik nog een klein borsteltje heb voor blauw.
pak ik weer de Fade Jeans. En dan doe ik alleen even een beetje hier een watje. Dat doe ik ook hier en ik zie dat hier nog een filmotje in zit. Kijken of ik hem eruit krijg. Mijn toeltje pakken. Ook nog even in. En die is er uit of niet? Daar is er nog één in. Zo. En die grote heeft niks. Oké. Nou, gaan we weer. Even in het hartje. Zo. Dan vind ik het toch wel leuk als die onderste toch ook nog een klein beetje blauw langs de randjes heeft. Kan Peter net een iets grotere borstel doen. Even rondom. Ik ook. Tweede. Oh wel. Een klein beetje. En die witte mag, de laatste, die mag gewoon wit blijven. Nou, kunnen we ze wat ontbollen. Ook gewoon met de achterkant van de blending brush doen. Je kan ze ook mooi inknijpen. Bollen en knijpen. Dat is de snelste en de makkelijkste manier. Ik hier nog even het blauw zitten, dan waren we even weg. Even droog. Zo. Ga ik even goed voorzitten. Dan kunnen we hem in elkaar zetten. Gewoon een dotje lijn. En dan pakken we de iets grotere.
prik hem vast. Ik weet niet of hij een bepaalde volgorde heeft, hoe die moet, hoe het op elkaar gestapeld moet worden, maar het zal er vast wel mooi uit komen te zien. Zo. En de laatste. En zo heb je hem. Kunnen er nog wat blaadjes bij? Nou, daar kunnen we voor kiezen om die blaadjes een klein beetje bruin te maken. Kijk hoor. Sowieso. Die vind ik ook heel erg leuk. En daar kunnen we een examenblaadje bij doen. Druk nog meer. Zo heen. Even de top druk op de lijn. Dan gaan we de takjes gaan kleuren en ik zie dat ze nog kleine openingetjes heeft. Kijken of ik dat nog wegkrijg. En dan zal ik ze maar gewoon zitten, want ik geef met kleuren misschien ook nog even wat. Wat stevigheid. Maar mooier is natuurlijk als ze eruit zijn. Want als ik ze na de kleuren eruit haal, dan heb ik daar waarschijnlijk weer een witte rand. Dus dan kan het er maar beter uit zijn. Zo. Die nog eruit krijg. Priegelwerkje. Nee, laat ik even zitten, want ik zie dat mijn papier een beetje te rollen, zie ik. Dat is niet de bedoeling. Oké, dat laat ik even zitten. Die frubbeltjes aan de kant. In de prullenbak. Even kijken. Deze gaan we sowieso bruin maken. Dan pak ik toch eventjes die brush corduroy weer ervoor. Dan even wat donkerder, dus dat pak ik ook nog eventjes. De vintage foto erbij. En die hoeft niet overal. Een beetje kleurvariatie. Maar moet natuurlijk wel een beetje afsteken van het papier. Even nadenken of verzinnen wat ik wil met de andere blaadjes. Want eigenlijk wil ik geen groen erin hebben. Ik wil eigenlijk alles gewoon bruin houden, bruin of wit. Dat wordt te wit. Ik zie ook dat ik een beetje bruin aan de bloemetjes, de bloemblaadjes mag doen.
Zo. Dan doen we ook. Ik moet toch eerst met licht beginnen. Deze drie. Even kijken of we zo nog in beeld zijn. De eerste licht. Met de vintage foto even de buitenrand. Even goed langs die buitenrand. Want als ik ze straks ga buigen, dan wil ik geen witte rand zien. Zo. Eens kijken. Ik had ook nog een tekstlabeltje gedaan. Die is dus de stempel weer uit de Vintage Winter Elements. Dat is deze Merry Christmas. Die heb ik gestempeld gewoon op wit cardstock. En even kijken, waar is die? Uit de Romantic Moments collectie uit diezelfde ATC trading cards en die strips. Heb ik dit labeltje. Dan heb ik hem uitgesanst. Die mag dan ook een beetje met de bruin. Dan wil je die brush corduroy. Langs de randjes. Zo. Even kijken. Ik heb hier nog een blending brush. Of een blending tool bedoel ik. Geen brush, maar dit is de tool. Dan kan ik de randjes eventjes goed doen. Dat kan ik ook voor deze doen. De basis doen we met de vintage foto, de donkere. Even de rand neer. Als je veelvuldig gebruikt, dan begint dan te pillen. Zo. Dan kunnen we eens even kijken. Zoiets. En dan tot donkerbruine. Ja, perfect. Even kijken. Er mogen nog wat witte spetters op. Voordat ik het ga opbouwen. Mogen jullie aan de kant. Even droog mijn witte spetters. Nu heb ik in het kleine containertje zitten. Een penseeltje. Even kijken of ik hem nog moet verdunnen. Eerst maar eens even kijken of die
misschien dat ik straks toch ook op de bloem. Terwijl ik nog wel witte spetters wil. Zo fijntjes. Ik laat hem nog eventjes staan. Ik kwast even goed uitspoelen. Zo. Ik weet niet of het te zien is, maar... de witte spettertjes. Even kijken, dan gaan we weer met de lijm. Dan doe ik alleen eventjes hier een douche lijm, zodat die straks nog gewoon omhoog kan staan. Zorgen dat die zichtbaar is. Of zichtbaar. Die wel gaat passen op het kaartje. Zo. Dat gaat passen. Kan die eronder stoppen. Oh, ik zit er misschien wel in met mijn haren voor. Doe hier. Hier is de onder. Schuiven. Zo. Deze misschien hier. Deze. Die andere gebruiken we misschien wel helemaal niet. Zo. En dan doen we die. Die kan eigenlijk wel helemaal vastgeplakt worden. Oh, misschien is het wel leuk als die daar een stukje omhoog zit. Ik heb hier zo'n een foamdoosje doen. Dan zit hier de lijm al op, maar dat geeft niet. Pakken we even. Alleen hier. Zo verhoogd. Wat je doet. Maar leuk als die nou zo een stukje omhoog staat. Dan heb ik lijm aan mijn vingers. Zo. Misschien een beetje meer. Nee, zo. Oké.
gaan nog even kijken. Of een bloeddotje. Of een bloeddotje. Een pareltje. Die hebben we ook nog in de collectie. Dan zou ik geen blauw nemen. Denk ik. Of een bruine. Om hem af te laten steken. Of zo'n lichte. Dat is ook wel leuk. Ja. Hey, ik ga voor een bruine. Dat matcht straks mooi met de matlaag die is gekomen. Kijk maar. Dan krijg je dat donker ook weer terug. Ja. Oké. Nou, dan mogen we toch nog wat extra witte spetters op. Even weer naar lijm dicht, want... Even kijken, de witte spetters. Wil ik die over de tekst? Nee, die wil ik niet over de tekst. Die gaan we even afdekken. Zo. Dat had ik mooi dicht gedaan. Het is inderdaad wel leuk als die witte spetters ook op het bloemetje zit. Heel klein stippie bij het hartje. Zo. Gaan we eventjes. Grotere spetters maken zodat ze wat meer opvallen. Zo. Wat ik ook zelf leuk vind is eigenlijk een goudspetters. Die mag er ook nog wel op. Even goed. Zo. Pak er maar goud erbij. Even goed mengen. Aan de kant, de goud. En netjes. Weer schoonmaken. Zo. Kaartje eraf. En even de spetters weer weg. Laten we een schoon werkblad hebben. En dan hebben we de matlaag. Dan komt die daarop. Pakken we hem in lijm.
die daar rechtop zit. Dan zijn de spetters natuurlijk weer niet droog. En zo hebben we hem. Dop op de lijn. En dan zal ik hem even laten zien. Dichtbij. Kijk of hij zo in beeld is. Ik weet niet of de goudspetters te zien zijn. Die zitten er wel degelijk op. Nou, zo heb je toch weer in een korte tijd een leuk ATC'tje erbij. Nou, ik hoop dat jullie het leuk hebben gevonden, leerzaam. En laat een duimpje achter als je het leuk vond. Reactie is natuurlijk helemaal fantastisch. Als je nog geen volger bent, doe dan jezelf abonneren op mijn kanaal. Dan mis je in ieder geval geen enkele volgend filmpje. Kijken jullie deze vanuit de JMA-groep, zou ik het heel erg leuk vinden als jullie zelf ook aan de slag gaan met deze techniek. En laat het ons zien in de groep. En nou, bedankt voor het kijken en ik zou zeggen tot de volgende keer. Doeg!